staan in het stadhuis en iedere politieke partij krijgt 5 minuten zendtijd bij ons om uit te leggen wat hun partij voor Den Haag wil doen. Ik sta nu met... Koos Partiman, ik ben de lijsttrekker van het CDA. Ik zit al de afgelopen 8 jaar hier in de gemeenteraad. En daar heb ik eigenlijk ik heb bijna alles meegemaakt wat je kan meemaken in deze gemeenteraad. Oppositie tot coalitie. Ik ben fractievoorzitter geworden nadat ik een jaar in de gemeenteraad zat. En er heel veel zin in om nu leiding te geven aan deze mooie partij in deze stad. Als we even kijken naar jullie programma, wat zijn de beste 3 punten wat jullie hebben en kan je toelichten? Ons programma is zodanig vormgegeven dat elke Hagenaar zich erin kan herkennen. In elke fase van zijn leven. Van wieg tot graf is Den Haag gewoon je thuis. En daar horen gewoon een aantal dingen bij. Fatsoenlijk ergens een woonruimte kunnen hebben, kunnen starten met je wooncarrière in deze stad. Maar dat betekent ook dat je gewoon doorstroming moet hebben op de woningmarkt. Dus dat betekent dat wij net iets anders inzetten op het bouwen dan de meeste partijen. Wij kijken niet ernaar als een spreadsheet die zegt 10.000 woningen tekort, dus 10.000 woningen erbij. Want dat werkt niet op die manier. Je wil kijken hoe je die keten op gang kan brengen. Dus ook gewoon voor ouderen gaan bouwen. Ouderen die in grote eengezinswoningen wonen en gelijkvloers willen gaan wonen. Nou, daar moeten we op gaan inzetten, zodat die hele keten op gang komt. Dat is 1. Tweede is een veilige stad. Ja, veiligheid is niet alleen maar iets dat je fysiek met handhaving krijgt. Het is ook een gevoel dat je hebt. Voel je je veilig in deze stad? Als je als vrouw alleen rondloopt hier door de stad, heb je dan het gevoel dat je niet lastiggevallen wordt en wordt daar ook gewoon voldoende op toegezien. Nou, daar hebben we ook een paar concrete voorstellen voor. De politie meer op straat laten zijn. Ja, dat willen we heel graag. Maar dat is niet uitvoerbaar. Dat ligt bij het ministerie, bij het Openbaar Ministerie. Wat wij wel willen is extra BOA's, extra handhavers op straat. Maar ook gewoon langere werktijden. Zodat zolang het openbaar vervoer rijdt, dat er ook gewoon een handhaver daar is. Zodat je ook gewoon 's avonds veilig over straat kan lopen. En dan heb je een derde punt, ja, dat is hoe leven we samen met elkaar. De kracht ligt in de samenleving voor CDA'ers. Dus dan kijken we naar de betrokkenheid van sportverenigingen, van maatschappelijke organisaties, maar ook van religieuze organisaties. Want die zijn wel het bindmiddel, het lijm van onze samenleving. En daar willen we echt wel extra in investeren. We willen kijken hoe we die organisaties beter kunnen betrekken bij het beleid. Want het zijn geen klanten van de gemeente, het zijn geen dienstverleners. Nee, het zijn onze partners, maatschappelijke clubs, mensen waar mensen eigenlijk dag in dag uit vrijwillig een tijd in steken, die moeten we koesteren. En dat zijn 3 punten waarvan het CDA zegt, dat daar moeten we echt op inzetten en daar bouw je een gezonde stad van. En naast deze punten, zijn er nog een aantal dingen wat echt belangrijk is voor de stad waar jullie echt aan ook willen gaan werken? Ja, de economie is enorm belangrijk voor deze stad en Den Haag is een bijzondere stad wat dat betreft. We hebben natuurlijk de grootste banenmotor van Nederland hebben we in deze stad, dat is de Rijksoverheid. Heel veel kantoorbanen, maar je hebt ook heel veel mensen die juist een praktische opleiding hebben en daar ook werk in moeten vinden. Daar zien wij potentie in onze toerismesector, want je hebt ook gewoon een heel bijzonder karakter. We hebben een historische binnenstad gecombineerd met een prachtig strand. Nou, dat moeten we echt beter gaan benutten. We moeten het beter gaan vermarkten. We moeten hier meer kwaliteitstoeristen naartoe halen. Dus niet de vrijgezellenfeesten die in Amsterdam komen, maar hier de mensen hebben die bijvoorbeeld een rondreis door Europa maken. Dat ze ook een stop in Den Haag maken, een paar dagen in een hotel blijven, eten in onze horeca, genieten van onze geschiedenis in de binnenstad, genieten van het mooie strand en dat het hele jaar door. Daar willen wij echt op gaan inzetten, zodat die sector beter gaat floreren. Daar hebben we een paar voorstellen voor. Eentje is extra investeren in het grote congrescentrum dat we al hebben, het World Forum, zodat je meer congressen naar de stad kan halen. Maar een tweede is ook gaan kijken hoe je bijvoorbeeld je museaal aanbod kan vormgeven zodanig dat het ook gewoon aantrekkelijk is voor die buitenlandse toeristen die we hier willen hebben. Niets te min aan de dagjes mensen die hier naartoe komen, maar je wil juist die toeristen hebben die uit het Verre Oosten komen, je wil de toeristen hebben die uit Amerika komen, die hier langer blijven en hier inzetten. Want dat is goed voor die banenmotor, voor die praktisch opgeleide mensen die hier dagelijks hun brood mee verdienen. En als we kijken naar jullie partij zelf, hoe is nou de CDA anders dan de andere partijen? Wij hebben ervoor gekozen om een rustige campagne te voeren, een realistische campagne, het eerlijke verhaal te vertellen. Dus geen gigantische beloftes over honderden miljoenen investeringen, nee, keuzes maken en zuinig omgaan met wat we hebben. Want ja, uiteindelijk is dat geld niet van mij, dat is niet van een van die andere partijen, het is van de stad. En elke investering die we doen, moet niet alleen maar goed zijn voor deze periode, het moet goed zijn voor generaties na ons. Tegelijkertijd heb ik echt een heel erg betrokken team van vrijwilligers die de wijken intrekken, waar we met mensen gaan spreken. Uiteraard het ouderwetse flyeren, dat doen we ook. En waar kunnen we nog meer informatie over jullie vinden? Nou, dat kan je vinden op onze social media kanalen. We zijn op Instagram, we zijn op Facebook, we zijn op LinkedIn, we zijn op TikTok. We hebben ook onze website cdadenhaag.nl.
Ik ben me ervan overtuigd dat iedereen in deze stad zich terug kan vinden in het plan dat het CDA Den Haag heeft. Want het is niet alleen voor vandaag, het is niet alleen voor ons, het is voor de volgende generatie en de komende decennia.